these shows are professionally filmed. Oh, right. Also in the link as well. Maybe just into the link. What's the link? Moving on. Dikke saluut. Bijna je nek zo keer. Yo. What are they doing on the other side? Idiots. Yeah, I don't know. Wow. This is also really the best place to be. It's amazing. Lijpe shit, ouwe. Mooie kwaliteit is dat, ouwe. Ja, Goede kwaliteit, man. niks mis mee.
Ja, is het zo mooi? Hoi, nu gaan we weer weg. God. Kijk dan nou. Lekker hoor. Zo! Vet hoor, hey, 3D Ja, effect. gaaf, gaaf. 4D. Vet hoor. Ja, Candles zijn vet ook. Die. die tails zo. Ja, die zijn vet ouwe. Dit gaat nog best wel een tijdje door. Ja. Gewoon een liedje van oké, nu komt de climax. Ik denk dat bijna de climax begint. Is die ook geschoten? Hij schoot dik. Ja, vrij goede show dit. Dik hoor. My word. Oh, Ja. Gelijk recht voor. I've never seen car race like this. Dit voelt als de climax. Echt vet show. ja. What are they doing? What? Het zit te regenen. No wind. Het viel er net op hoor. Ja. Maar nog op zo. Good God. Even voor. Kijk maar. Serieus. When I went out on the terrace,
speciaal. Kijk, vet! Ja, deze was vet. Ja, beter als gisteren. Ja, Absoluut, absoluut.